Dank u wel, Vader, dat u getrouw bent. Dank u wel voor wie u bent, Heer. Vader, ik dank u dat ik u mag kennen als mijn Heer en Meester. Vader, vandaag komen wij voor uw troon. En wij willen bidden voor uw rust en vrede deze nacht. Vader, dat wanneer wij gaan slapen, Heer, u over ons waakt. Vader, wij verbreken iedere aanval van de nacht in de naam van Jezus. O Vader, omring ons met uw engelen wanneer wij slapen. Bescherm ons, o Heer, tegen ieder boos woord en iedere vloek die over ons is uitgesproken. Vader, dat deze vloeken mogen worden omgekeerd tot een zegen in de machtige naam van Jezus. Vader, wil u herstel brengen in onze lichamen. Dat onze lichamen in balans zullen zijn. Dat onze lichamen zullen functioneren zoals u het bedoeld heeft, Heer. Dat er herstel mag komen in denkpatronen. Dat er herstel mag komen in onze harten. Herstel in aders. Herstel in onze hoofden. Geestelijk herstel. Dat daar herstel mag komen van iedere aanval op onze denken, Heer. Dat daar herstel mag komen in de manier hoe wij bidden. Dat er herstel mag komen in de manier hoe wij met elkaar spreken, Heer. Ja, Heer. Dat de vijand zal wijken in de naam van Jezus. Halleluja. Dat onze lichamen sterk en gezond zullen zijn in de naam van Jezus. De naam boven alle namen. De naam die geneest, de naam die bevrijdt, de naam die ons verlost van ons verleden. Ja, dat is de naam boven alle namen. En wij vragen u om te komen, Heer. Raak ons aan van top tot teen en herstel iedere vorm van onreinheid, onpuurheid. Alle dingen die tussen u en ons instaan, Heer. Vader, wil u ons vergeven voor dingen die wij verkeerd hebben gedaan of gezegd, bewust of onbewust. Vader, wil u binnenkomen in onze harten, in onze huizen. U bent welkom. U bent welkom en u verdient de ereplaats, Heer. Vergeef ons, Heer, voor alle keren dat wij u die niet hebben gegeven. Vergeef ons, Heer, voor alle keren dat wij dingen in onze harten hebben toegelaten die niet van u zijn, Heer. En Vader, wil u ons duidelijk maken wat deze dingen zijn, zodat wij anders kunnen zijn, zodat wij anders kunnen spreken, anders kunnen handelen. Ja, Heer, dat er echt een diepe verandering mag komen in hoe wij handelen en wandelen. Dat er een verandering mag komen in onze levens, Heer. Dat we niet iedere avond wakker hoeven te liggen, maar dat er echt een doorbraak mag komen in slaap. Vader, voor de mensen die pijn ervaren, bid ik op dit moment dat u hun lichamen zult aanraken, Heer. O, halleluja, dat u de lichamen zult aanraken van top tot teen. Halleluja, Heer. Dat zenuwpijn zal loslaten. Dat iedere vorm van pijn in jouw lichaam zal wijken op dit moment in de naam van Jezus. Laat los van lichamen, laat los van hoofden. Wat voor pijn jij ook mag ervaren in jouw lichaam, dat het zal loslaten op dit moment, zodat jij rustig en diep kan inslapen. Dat jij de rust van God in jouw hart mag ervaren wanneer jij slaapt. Dat de onrust in jouw woning zal loslaten in Jezus' naam. O Heilige Geest, kom en waai. Waai. O Geest van God, raak aan waar daar herstel nodig is, waar daar bevrijding nodig is, waar daar genezing nodig is. O halleluja, u herstelt diepe wonden.
U herstelt ieder litteken. O Heer, o Vader, breng ons terug naar het punt in ons leven waar wij misschien zijn afgedwaald. Het punt in ons leven waar wij u misschien ooit gedag hebben gezegd. Vader, breng ons terug naar dat punt. En geef ons een frisse start in de geest. Halleluja. Dat onze geest, ziel en lichaam in lijn mogen zijn. Dat alle stukjes die van ons afgenomen zijn, zullen terugkeren op dit moment in de naam van Jezus. Dat wij mogen gaan staan op de overwinning die is behaald op Golgotha. Dat wij mogen aankloppen bij uw deur en mogen zeggen, hey Heer, ik ben uw kind. Help mij, o Vader. Red mij, o Heer. Bevrijd mij, o Heer, van iedere aanval van de nacht. Ja, laten we bij hem aankloppen. En laten we blijven kloppen. Laten we niet stilzitten, maar we gaan door. Halleluja, ook wanneer we moe zijn. Ook wanneer we vermoeid zijn. Dank u wel, Heer Vader. Dat u ons de autoriteit heeft gegeven. Halleluja. Oh, halleluja. Dat onze lichamen ons niet zullen bedriegen. Maar dat wij vrij zullen zijn van iedere virus, van iedere infectie. Halleluja. Dat iedere cel in onze lichamen leven zal brengen. Halleluja. Dat ons immuunsysteem sterker mag worden, iedere dag opnieuw. Dat wij een sterk immuunsysteem zullen hebben in de naam van Jezus. Dat wij leven zullen uitspreken over ons immuunsysteem. Dat wij woorden van leven uit zullen spreken over ons lichaam. Halleluja. Dat daar compleet herstel mag komen in onze lichamen. En dat wij dat ook mogen uitspreken in geloof. Uitspreken in de naam van Jezus. Halleluja. Dank u wel, Heer. Voor herstel in onze botten. Voor herstel in onze botten. Dank u wel, Heer Vader. Dat u herstel brengt in onze spieren. Herstel brengt in onze zenuwen. Herstel brengt in ogen, in oren, Heer. Herstel brengt, Heer, waar daar herstel nodig is, Heer Vader. Dat reuk terug zal komen in de naam van Jezus. Reuk komt terug in Jezus' naam. Waar daar beschadiging is in neuzen, wat er ooit gebeurd is met jouw neus, dat er herstel mag komen in jouw geur. Dat er bovennatuurlijke genezingen mogen plaatsvinden in Jezus' machtige naam. In die naam die hij ons heeft gegeven. Door zijn bloed mogen wij zulke dingen uitspreken. Spreek het ook uit over jezelf. Spreek het ook uit over anderen. We spreken woorden van geloof. Woorden van nieuw leven. Halleluja. Dank u wel dat u herstel brengt in baarmoeders en in eierstokken. Dank u wel dat u herstel brengt, o Heer. In iedere kankercel. Dat daar nieuwe cellen mogen komen. In de naam van Jezus. Halleluja. Dank u wel, Vader, voor uw herstel. Niet alleen lichamelijk, maar ook geestelijk. Dat daar rust mag komen. Rust in ons denken. Dat wij ons mogen overgeven aan u. Hoe moeilijk het ook mag zijn. Geef je leven aan hem. Vertrouw op hem. Ga in die rust staan. Ga in die rust staan van de Heer. En zeg, Heer, hier ben ik. Geef mij nieuwe rust in mijn hart. Kom binnen in mijn denken. Kom binnen in mijn leven. Heer, ik nodig u uit. En sta klaar met open armen voor hem. Sta klaar met open armen voor onze Vader. Die voor ons zorgt. Hij houdt van jou. En hij wil binnenkomen in jouw leven. Nodig hem uit. Heet hem welkom. Zeg, Vader, u bent welkom. Wil u mij vandaag rust brengen? Zoals ik nog nooit heb ervaren. Een nieuwe rust.
Halleluja, riba sio, korobo sondororo, rabasanda mamasia, ikoroboso, halleluja. Geprezen zij de naam van de levende God, Hij die zit op zijn troon voor eeuwig en altijd. Heer, help ons om te beseffen dat U heilig bent, Heer. Help ons om te beseffen dat U heilig bent, Heer. Dat wij ook mogen gaan handelen en wandelen op een manier dat wij U vrezen, Heer. Vrezen des Heren. Dat betekent dat wij niet alleen maar bang zijn voor God, maar dat wij juist willen leven in Zijn ogen. Dat wij belangrijk vinden wat Hij denkt van ons. Dat wij dingen bewust doen, denkende aan Hem. Dat is moeilijk, omdat je je leven aanpast aan hoe God het wil en niet aan hoe wij het zouden willen. En dat is moeilijk, want soms moeten wij nee zeggen tegen dingen die wij graag zouden willen doen. Dat noem je een offer. Een offer aan Hem. Jouw tijd is een offer aan Hem. Jouw liefde voor Hem is een offer aan Hem. Halleluja, laten wij Hem offeren met onze levens. Laten wij onze levens volmaken met de dingen van de levende God. Zodat Zijn Heilige Geest door ons heen kan gaan werken. Zodat Zijn Heilige Geest zal gaan vloeien. Hoya ramasanda da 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 kia robosia. Rico rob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 
Ramasa. Rabababababababa, ja, Rikorobosondo. O Heilige Geest, doe een werk. Doe een werk in ons. Doe een werk door ons heen. Laat ons beseffen wat u wil, Heer. Wat u verlangt van ons, o Vader. Ja, ook wanneer wij hier rustig liggen of zitten, wat je misschien aan het doen bent. Het maakt niet uit voor de Heer. Bij Hem is alles mogelijk en laten we geen limiet zetten op wat God kan. Laten wij niet voor Hem spreken, maar laat Hem vrij werken. Laat Hem vrij. Laat Hem vrij om door jou heen te werken. Om door jouw leven heen te werken. Oh, dank u wel, Heer, dat u een levende God bent. Dat u altijd door ons heen kan werken, wanneer u het wil. Halleluja. Groot en machtig bent u, o Vader. Ook in dit moment. Ja, dat dit een moment mag zijn van rust en vrede. Halleluja. Die Shabbat rust die u aan ons geeft. Die rust, die innerlijke rust. Dat er innerlijke rust mag komen. In Jezus' machtige naam. Halleluja. Dank u wel, Vader, voor uw innerlijke rust. Voor uw vrede. Dank u wel voor wie u bent, Heer. Dat u onze Vader bent, voor ons zorgt, van ons houdt. Intimiteit met ons wil. Dank u wel, Heer, dat u zo'n God bent. Ik dank u dat ik u mag kennen als mijn God. Dat ik zo'n goede God heb. Wauw. Ik ben u dankbaar, Heer. Ik ben u ook dankbaar voor alle mensen die hebben geluisterd naar dit gebed. Vader, wil u een ieder zegenen. Wil u met een ieder meegaan, Heer. Die u zo hard nodig heeft, Heer. En ieder die u zo hard nodig heeft, die hier op dit moment is. Vader, wil u ze beschermen, behoeden en bewaren, Heer. Ja, Vader, dat er een doorbraak mag komen in hun levens. Machtige doorbraak. Dat zij hun levens radicaal zullen veranderen en anders zullen inrichten. Zodat u meer en meer door hun heen kan werken. Dat uw rust en vrede in onze harten zal heersen. Dat wij uw geboden zullen liefhebben. Ja, Heer. Dat bid ik. In Jezus' naam. Amen.